Nog gekeken naar de 10 kilometer? Ja. Ja, geweldig. Als je praat over topsport, dat ja, vind ik schaatsen echt geweldig om te kijken. De emoties die erbij horen. Ja, we hadden de bespreking om 1:30 gezet en toen zeiden de jongens, trainer, wacht even, we doen hem iets later. Dus ja, het is geweldig om te kijken. Ja, heb je nog wat meegenomen van die wedstrijd in je bespreking? Ik noem maar iets, de favoriet hoeft niet altijd te winnen. Nee. Het is gewoon een mooie topsport en andere discipline dan voetbal. Ja, want ik zeg het maar, want ja, jullie zullen zomaar kunnen verrassen natuurlijk in Eindhoven. Want een goed seizoen, slecht seizoen, maakt niet uit. Jullie kunnen altijd wat extra's tegen de topploegen. Nou, we hebben het vorig jaar geweldig gedaan tegen PSV. En uit was misschien wel de beste wedstrijd van het seizoen. Wel verloren, helaas. Ja. En thuis was hier dit jaar ook een prima wedstrijd. Waarom lukt het dan vaak wel? Wat is dan het verschil met bijvoorbeeld een wedstrijd tegen Roda van afgelopen zaterdag? Nou, compleet andere ploegen lijkt mij die een andere speelstijl hanteren. En er komt er ook zoiets bij als het moeten. Als PSV dat moet of Roda dat moet, dat is natuurlijk een ander verhaal. Dus, Een andere druk. ja, nou goed, tegen PSV heb je, hoe raar dat ook klinkt, heb je niks te verliezen. Vind ik altijd een beetje vind ik raar. Ik denk dat je altijd wat te verliezen hebt, maar dat is toch anders. En nogmaals wat jij zegt, het gaat niet altijd om het goede voetballen. Het gaat uiteindelijk gewoon om de doelpunt. Ben je eigenlijk onder de indruk van PSV op dit moment? Ja, ze hebben 23 keer achter elkaar gewonnen, geloof ik, hè, thuis. Dus, of 22, ik weet niet precies, maar heel erg veel. Ja, dan kun je moeilijk zeggen dat dat ze niet zo heel erg goed zijn, lijkt mij. Nee, maar dat zijn de statistieken, dat zijn de cijfers. Maar gewoon van het spel, vind je dat ze goed voetballen? Maar de belangrijkste statistiek is dat je wint, volgens mij. Hè. Daar hebben jullie het inmiddels altijd over. Dus, maar daar gaat het uiteindelijk wel om. Dus je bent wat dat betreft, qua cijfers ben je wel onder de indruk van de ploeg uit Eindhoven? Ja, ze hebben een geweldig aantal spelers die een doelpunt kunnen maken. En daarbij vind ik dat ze heel volwassen spelen. Dat is echt een voorbeeld voor heel Nederland. En waar liggen dan jullie kansen? Ja, onze kansen liggen door goed aan de bal te zijn. Om dan de restverdediging goed in de gaten te houden. Want zij zijn natuurlijk het sterkste als ze vanuit de omschakeling kunnen spelen. En daarbij hebben ze natuurlijk ook met Luc de Jong, met Lozano, dan noemen ze al Bergwijn tegenwoordig. Jongens die een doelpunt kunnen maken. Dus uit het niets kunnen zij scoren. Maar jullie misschien ook wel. En ook misschien wel juist vanuit de omschakeling. Ja, dat klopt. Ja. Dus het gaat een leuke wedstrijd worden. Ja, maar in Eindhoven is het altijd leuk spelen. En zijn het meestal al jaren volgens mij hele aantrekkelijke wedstrijden. Ja, want van de 3 topploegen, Ajax, Feyenoord, PSV, ligt PSV jullie dan misschien wel het beste? Nou, volgens mij hebben we het tegen Feyenoord vorig jaar ook best aardig gedaan. Dus Ajax is altijd wat lastiger. Maar Feyenoord en PSV zijn volgens mij de ploegen die ons wel aardig liggen.